Ik nam het doel van die orde, toen deed er net meer weer. Het wie een gouden ploegje van een man als zin. Die jongens wie een als familie, we kregen alles die. En elke jan om Jelversand zet ik de koffie klaar. Maar dat is nou al gebeurd, want het bedroegen dat is net meer. En al die heuren hier, het bloed, het zweet, de trin. Stie je weer mijn lege hand, je kan er weer opnieuw beginnen. En al die heuren hier, de groenen en de bleren, had ik uiteindelijk als dank een rescue bij de bank. De bank die woont net om mijn tafel, je wie een kaart als is. Het spul dat moest onder de hammer, voor een schandalige prijs. Je respect of mededogen voor u en het personeel. En die rottige schuldsanering die een krijgt als wie je crimineel. En elke jan om Jelversand die ik al jongen bij. Maar toen mijn het omhand en dat mag hem niet speaker gaan. En hij hoort die heuren hier, het bloed, het zweet, de trin. Stie je weer mijn lege hand, je kan er weer opnieuw beginnen. En hij hoort die heuren hier, de groenen en de bleren. Had ik uiteindelijk als dank een rescue bij de bank. Putjes in een oorbedrijf. Keer een paar weken werkje via uit zijn bureau. Maar ik kan mijn draai net vinden en de voorman mij niet net. Ik zit al weinig in de kantine, dus ik hoor me maar de bek. En elke jan om Jelversand klok ik in met mijn stempelkaart. Het is verdomme mens, komt hier een zo fascistisch apparaat. En al die heuren hier, het bloed, het zweet, de trin. Stie je weer mijn lege hand, je kan er weer opnieuw beginnen. En al die heuren hier, de groenen en de bleren. Had ik uiteindelijk als dank een rescue bij de bank.